trying to stop the show. Lost my heart and lost my soul. Now it's time that it won't know. Lost my mind and lost my goal. Not giving in. I'm not giving in. I'm not giving in. Ooh, I'm not giving in. Het is Joert ja, toch wel een vrij uniek moment voor Grauw, want we hebben hier voor het eerst een grote klasse van meisken met een beheining. En die zielen in de zogenaamde Hansa-bootjes. En ja, wij winnen dat hier geweest mee. Waarom wil je er nou meedoen? Omdat ik een paar maanden geleden het zeilsport heb ontdekt. Omdat er via de Zonnebloem aan mij werd gevraagd, wat wil je echt heel graag doen? Toen zei ik, nou, ik wil eigenlijk wel graag zeilen. Maar dan niet ja, met mijn rolstoel op het schip, maar echt zelf op het schip. Nou ja, en sindsdien vond ik het gewoon zo leuk, omdat je gewoon ja, helemaal vrij bent. Ik ben net zo afhankelijk van de weer en de wind als een valide zeilster. Dus mijn handicap die laat ik op de kant en ik ga lekker zeilen. Vrijheid, lekker op het water en geen, ja, gewoon zonder de rolstoel je voortbewegen en gelijk zijn met een ander. Ik kan tegen jou zeilen en dan zijn we gelijk, zeg maar. Als jij in hetzelfde bootje stapt, dan hebben we eigenlijk geen verschil. Als je maar zielstaat is dik, hè? Oh ja? Mijn stuur is gewoon links, dan gaat mijn boot naar links en rechts. Dan gaat mijn boot naar rechts. Oh. En de schoten, dat is vieren is naar voren en aanhalen is naar mij toe. En dan met dit pijpje kan ik de fok uitzetten. Als je daar dan in blaast? Ja, dan schakel ik de fok uit en als ik hem weer blaas, dan schakel ik hem weer in. En dit is de finish nou? Ze binnen haast op de finish, dus de wind komt er weer wat bij. Dus nou ja, je bent helemaal op het goede moment. Want Wilma gaat winnen zeker, hè? Nee, Wilma is tweede worden. Er zit er hier een bootje voor. Die hij krijgt net in de shot, maar die is wat voorwest. Maar het was wel spannend, want ze krijgt wie ze nog eerst tweede en toen op een met de vierde. En nu is ze uiteindelijk toch tweede worden, dus hartstikke leuk. En dat is Buddy? Ik ben Buddy. Ja. Ja, wist. Van Wilma. Ja, mooi. Het is gewoon geweldig dat zulke mensen dat die zo vrij zijn en zo zielig zijn op het water. En nou ja, dat is gewoon gouden om mensen helpen te kunnen, zeg maar. Ja. Dat is een beetje mijn drijfveer. En het is natuurlijk fantastisch dat je, ja, het is een stukje zwaar en je kunt combineren met het zielen en het boetenwezen, dus dat is helemaal mijn ding. Ja. En de zuster krijgt zoiets als een shield doet, hè? Ja, is het zo? Ja, vies me eruit zien als een shield doet. Ja. Ja, dat valt je in. Oh. Ik heb mijn wintersportjas aan. Oh. Dat doe ik graag. Ja.
Goed, net op de film, ja? Goeie. Ja, Wat ben je helemaal dan? ja, want die brengt. Nou, we proberen een alternatieve methode te vinden om in het huis te komen, maar we vallen de sleutel er net meer in. En die sleutel er wat minder uit binnen. En Wolt wat? Oh nee dus. Nou, dan echt. We zijn maar de camper voor en ja, nou ja, alles doen met een slot en ik ga door achter mijn teer gooien en de sleutel uit binnen. Leuk hè? Ik weet dat er ooit een buurman op deze manier ik erheen gegaan is. Dat is mij gelukkig maar toch niet? Zo dik ben ik nog niet net. En dan kun je er net terug. Nou, op een of andere manier is dat enigszins moeilijk. Ja. Ik maak de achterste voren erheen. Nou, het rijden is binnen. Ja, het ding is. Ja. Nou, het lukt. Nou, dan net helemaal. Nee, nee, helemaal. Nou, de nieuwe Houdini. Maar ik ben er. Mooi. Voorstelling in orde. Nou, die camera kan overluisteren. De voorstelling is al.